God niet gekomen, hè, jong? Zou de lui van Veldeke de oplossing voor ons hebben? Ja, dat weet ik niet. Huh? Kerstboom? Maar hoe ligt die kerstboom van u eigenlijk? Die ligt nog op zolder. Het is juist Sinterklaas geweest. Kom, verkrats eens naar boven. Kijk, daar ligt de kerstboom gemaakt. Maar Bomma, hebben we nu al die meute gedaan voor een nep kerstboom die voor ons in hem moeten zitten? Ja, pak hem nu maar bien en dan brengen we hem naar de kringloop. Die kennen dat vast wel, het niet. Bomma, hij ligt het achter. Een kist? Ja, dat is nog een oud kist. Die staat er al jaren. Maar wat erin zit, dus dat zullen we nog niet weten. Wat zien dit voor beuk? Och jong, dat zie nog oud beuk. Een berrol en Pico de Stokstraat. En de kapitein met Rema. Wat is dit voor douche? Dus, die is ook al heel uit. Wat zit daar alweer in? Een dictionair? Oh, dat is een oude dictionair, ja. Dat is van Bompa. Daar stond allemaal Maastrichter, echte Maastrichter woord in hier. Bomma, kijk, wat is dit? Voor mijn leef klein vuistje. Chic. Och, van Bompa, och, wat lief, hè, jong. Ja, Bompa was vroeger lid van het Veldeke. Hij kent zich nog heel wel uit leren. Dat zijn echte Maastrichter woord, maar ze nu kijken first, hé, zo. Hoe je pot, kijk, die woord.